Vandaag is hier brand uitgebroken in een loods. Daar stonden 2 campers opgeslagen. En de brand heeft zich daar flink uitgebreid. En we hebben uiteindelijk als brandweer daar grootschips op ingezet om te voorkomen dat de brand verder ging dan de loodsen. Hield niet veel over, maar we hebben nog net ook het woonhuis kunnen behouden. Nou, op dit moment zijn we brandmeester. Dat betekent dat de brand onder controle is. Op dit moment zijn we nog bezig met metingen. De woonhuizen zijn allemaal gespaard gebleven, maar de loods is verloren. Er is op dit moment geen onveilige situatie meer. De rookgassen zijn ook weg. Dus mensen kunnen gewoon weer hun normale leven oppakken. Eigenlijk wel, hè? Echt een mooi toilet trouwens.